gewoon even wachten. Was een goede neiging. Ja! Dat is niet eerlijk. Ja, fuck! Die gaan het meteen zo kut doen, hè? Oh, dit is kut! Oh my god. Nee, ik wil hem niet vreden. Kun je niet al zwemmen? Nee. God, we komen hier nooit verder. Peppy. Leeft Peppy nog? Is hij volwassen? Peppy is er altijd nog wassen. Kijk uit. Pak iets! Pak hem! Fuck! Oh, nee! Oh, fuck, zie, ik ben er al meteen weer kwijt. Wat een roerzooi. Ja! Wow, kijk eens! Oh. Nee! Ja, kut! Fuck. Nog een keer. Nou heb ik wel 5. Je hebt er nog maar weer 2, hè? Dan een continue gehad. Kan dat? Ja, dat je er even kwijt bent. Oh. Ja, Fuckers. ja, jij? Wacht, ik kom. Fuck je uit. Was je dood? Ja, Wacht, ik kan ze kapot maken. ik ook. Ik ben zelf al kapot. Hardnekkig. Kom je helemaal niet meer? Nee. Waar moet ik heen dan? Waar moet ik hier omhoog? Wat vieze dingen, hé. Oh, ik kan weer gaan zwemmen. Waar moet ik heen dan? Daarin. Je moet terug en dan daar omhoog. Ja, fuck. Ik kan hier toch niet zwemmen. Snel, man. Ja. Ja, fuck, dan ben ik mijn bloemen kwijt.